Cambuur spelen justerjoen eindelijk weer eens een thuiswedstrijd. RKC Waalwijk wie de tegenstander. Een wedstrijdverslag van Andor Faber. In de openingsfase is Cambuur voortdurend gevaarlijk met Isaac Calon aan de rechterkant. Hij laat de bal weer om op Justin Mathieu. Maar zijn Scott mist kracht om gevaarlijk te worden. Dan op een ei Cambuur, maar hier de bal op een ei naar de rechterkant. Calon kiest er voor de vastzet of voor het schot. Hij kiest voor het schot, maar dat gaat ver bij de goaldel. Geen doelpunt dus voor Isaac Calon. Aan de andere kant is het RKC Waalwijk. Een mooie combinatie. Op het middenveld komt de bal bij Johan Voskamp. Die helpt uit. En die bal gaat naar Samarin. RKC komt op een 1-0 voorsprong. Het is een hele aardige combinatie. Maar een mooi hakje. Het schot is net heel hut. Maar gaat via de peel erin. Nog voor het skoft komt Isaac Calon dan 1-op-1 bij de keeper van RKC. Hij wacht het. En met een heel soft tikje maakt hij er 1-1 van. Isaac Calon met de liekmakker. Een mooie dieptebal van Kevin van Kippersluis. En Calon, hij bleef rustig. 1-op-1 met de keeper. Dit keer maakte ik hem wel goed af. Gelukkig was ik wel blij mee. En ik denk dat het gewoon een prima bal was van Kippersluis die me goed wegstak. En ja, voor mij was het gewoon binnenschuiven eigenlijk. Dus. Heel zacht tikje eigenlijk. Ja, klopt. Ja, het was gewoon een schuivertje langs de keeper eigenlijk. Nog in de eerste helft krijgt Cambuur nog een kans om op vastsprong te komen. Maar deze kopbal van Marvin Peersman wordt redden. In de tweede helft Cambuur op een ei in de onval. Dit is Mathieu. Hij draait knap voort. En via Sai van Wermerskerken komt de bal bij Martijn Batto. Die helpt uit vanuit te draaien. Maar zijn schot wordt pakt door de RKC-keeper. Marinus Dijkhuizen short dat er wat gebeuren moet. Misschien hier aan de linkerkant als Justin Mathieu de bal krijgt. Maar dan de spiekerhudde tackle van Mohamed Mesgrani van RKC. Die krijgt de rode kaart. En dat is vanzelfs volslijn te rechten. Want hij komt hier met een strekte skonk invliegen. En RKC dus met 10 man verder. Dan krijgt Cambuur nog een kans in de blessuretijd. Hier is het Martijn Batto. Hij komt oer op de rechterkant. Het schot is hut. Maar op een ei is het RKC-keeper Vaassen die Batto dwars zit. Dan met Cambuur om tinken dat het in de counter geen doelpunt maar om een erin krijgt. Dit is Sijs. Hij draait hem goed voort. Maakt het de hands. Hij maakt in ieder geval trok in. Dan is het Sijs. Hij wacht het al in nog 4 te lang. En Robert Schilder kan ingrijpen. En dus bleef het in Ljouwert bij 1-1. Jezelf was het veel slaag tempo. Echt veel slaag. Ja, over het algehele wedstrijd, met name ook tweede helft vond ik. Ja, veel te veel balverlies, waardoor je geen grip op die wedstrijd krijgt. Nou ja, ik denk dat er maar heel weinig voldoendes uiteindelijk waren. Dus waren te veel jongens niet goed vandaag. En ook de derde thuiswedstrijd wordt dus net woen terug Cambuur. Goed nieuws, volgende week weer een uitwedstrijd. Ja, zeker. Nou, ik wil liever thuis hoor, ondanks dat we niet gewonnen hebben. Want ik vond de support geweldig vandaag. De sfeer was goed, ondanks dat we matig spelen.